Wat wie het grootste nieuws van deze week? Poeh. Ik denk de cycloon in Mozambique. Ja, dat was eigenlijk een hele grote natuurramp. En ben er ook een soort mensen bij verwoenen rekken? Ja, En hoe is dat zien dan? via NOS Jeugdjournaal. Oké. Dat maakt van de Weidenweg die al steeds dacht ik het zwem. Ja, van de tier had je het ook proberen. Oké. Alleen er is het plek niet lukt. Hoe dat kauwgom gebeuren. Ja, kauwgom gebeuren. Ja. Het slecht voor het milieu is. Hoe komen wij het nieuws in Friesland of in Nederland of in Nederland? Hoe komen we dat te weten? Van social media, de krant Ja? en ik nog wel van de Telegraaf. Oké, van de Telegraaf. Het de HD staat. Ja, Je kunt het ook opzoeken via het internet of zo. oké. Jij is toch wel eens in de kranten? Nee, vind ik niks. Vind je niks van? Nee. Waarom net dan? Ja. Dan was het Sisselen waar de krant die heeft het wel. En dan Sisselen. Ik vind wel, als er iets leuks zit, wie zit warm, dan lees ik het wel. Oké. En we krijgen nooit nice die via de televisie? Journaal. Journaal, ja. Ja, En just het journaal wel eens? soms. Soms. Dat leest jou in de kranten? Nee. Nee? Zou je toch zelf nice maatje kennen? Ja hoor. Hoe zou je dat dan? Gewoon op Instagram zetten of zo. Maar ik was gewoon met de auto toen in slime. Oh. Dat ik op iets op mijn account zet. Nou, iedereen deelde het toen. Ja. Dus daar is toen nice maken. Ja, Dat die wel nice. ja. Wanneer is iets nice? Als het bijvoorbeeld erg bekend gemaakt moet worden. Hij is dan een nice fan? Ja, ik ga vroeg naar Amerika. Meerstijd. Wanneer? Moet wel een maand. En waarom is naar Amerika dan? Omdat mijn uit met mijn banen. Jeetje. Dat is wel nice, hé. Wat is fake news? Nieuws dat is zelf bedacht, dat niet echt is. Iets wat net echt is, wel nice. Hast al wel eens wat verteld wat net weer is? Eerlijk is het natuurlijk ook. Ja. Ja, hè? Je staat nog die in. Oh, vertel even. In mijn paak en beppe. Toen wierden we wat te les en toen zei ik dat we nog wat check moesten oefenen. Oké, ja. Dus hast checkbroek, Ja, omdat het al een beetje te laat weerdest. ja. Hey, hast u nog een goede in april grap voor mij? Ja, die job zit even. Nee. Het is in april. Kist je nog herinneren wat voor grappen het weer? Ja, mijn pa ging snoepje voor mijn kleed lezen en er wie een hoenenbrak. Omdat, ja, en toen eet ik dat op. Oké. En toen begon ik te blaffen. Nee, ik ga een kokhalsje naar de wc toe. In april. Vond je dit filmpje nou extra leuk? Druk dan op het tomke.